Second stop, people. De bussen staan daar. Hoe weet je dat? Het is, oh my god. Ik heb begrepen, Stinaatje is hier verantwoordelijk voor. Dus ga je hier die stenen gooien? Ja, een paar fasen. Hoi! Meneer. Ja, kan gebeuren. Maar hebben we dat straks ook niet met die bus? Die gaan geleden. Nee, die kleine bus kan nog. Net die voor hier. Maar die grote bus. Nee, dank je wel. Even eventjes. Ja, hoe wordt dit begonnen? We kijken wat ze gaan doen. Dat weet ik niet. Wat doen die mensen dan? Het is geen OE. Hij moet de dingen graven voor die auto die hier kan rijden. Het is geen OE. Nee, zo maak je het. Oh, dan gaat u het hier gelijk maken, hè? Nee, niet hier. Maar ik bedoel, APCDC. Als je hier maken. Aha. Zodat het een grip, die wand gewoon daar op zit. Oké. Gaat het een grip hebben. Oké. Echt een week gebouwen. Ja? Ja. Dan kan je hier niet meer rijden zelf, als er flinke regen. Al deze bomen zijn omgevallen, of? Ja, ja, maar dat gebeurt vaak op deze weg. Oké. Zo. Dat is een hele operatie hier. Ik ga de boot maar door. Ik ga mijn vrijheid erom. Ik ga ook. Niet door. Ik ga het niet doen. Ik ga het niet doen. Hun auto staat daar stil. Wat unum op saja dan? Unum op saja. In ook op saja, na? Ja, ja, zo go. Oh, maar daar heb je nog maar go. Anu bus abe to. Nasya olo. Ai. So abe go so. Ah. Waar ga je naartoe? Niet te ver. Nee. Go laat je drapen. Ja, Lucia, die vriendin van mij op vakantie met een vriend. En dan ziet het te zijn als echte avonturiers zijn we de weg anders hoor. De mannen komen daar gewoon. We gaan naar Bronsberg, Irene vallen. Maar de weg is enorm slecht. Zo goed dat ik er zelf ben, dan. Het is ook een beetje gevaarlijk eigenlijk. Ja? Nu ik wel bovenaan de hele mensen. Je ziet allemaal omgevallen bomen. Hè? De weg is bar slecht. Dus we zijn nu gestopt. We hebben van de kaart in tegels, steentjes vooraf meegenomen. En die gaan dan gestrooid worden, zodat de bus voorbij kan rijden. Nou, dat is een avontuur. Geen drama, een avontuur. Was deze weg al? Oh. Ah, oui, monsieur. C'est parti, on peut y sentir une relation.
Niet verstaan, ik zou een kilo zakje. Deze mannen moeten ze weg vrijmaken. Ai, oké. Okay. Sorry. Het is een natuurgebied inderdaad, Victorien. En dus valt het onder stinazie. Dus voor mij kan ik... Ricky, is deze weg altijd zo geweest? Nee toch? Altijd? Ja, altijd. Dit stukje. De afgelopen... De afgelopen 15 jaar. 15 jaar? 5 tot 10 jaar. En niemand doet er wat aan? Nee. En ik hoorde van hem dat stinazie hier verantwoordelijk voor is? Ja, ze zijn verantwoordelijk voor dit gedeelte. Maar het is een natuurreservaat, jawel. Deze meneer kan ook hier. Oh nee. Ja, deze meneer niet. Ja. Hij heeft pindasoep, ruik ik. Ja. Ja. Ja, met pindasoep. Deze meneer is de van eerste uur gidsen, toergidsen in Suriname. Oh, ook een toergids. Ja. Errol Gesius, de bekendste persoon in Suriname. Gesius, Jos Gesius, Gesius. Oh nee, niet Gelius. Gelius, ja. En dat zijn basketballers. Maar deze weg was altijd al zo? Niet altijd. Nee. Ze hebben het over 15 jaar terug. Maar daarvoor was het, kon je met een Starlet, een hele kleine auto, kon je naar boven komen. Wauw. Maar toen waren het de glorietijden. Dat is in de jaren, zeg maar, 90, 2000, 2005 tot 10 zo. En daarna is het bergen. Maar zij waren een beetje... Nog een beetje jong. En hoe komt het dat die weg zo slecht is? Omdat het niet wordt onderhouden, te veel regen, wat, te veel auto's? Zo, het is een lang verhaal. Nou, het was ergens in 1485. Ja, ik maak het graag. Maar het heeft te maken met management. Hè? Beleid dus? Ja, beleid, management. Het is, op een gegeven moment moet er een keuze worden gemaakt wat je nou kiest. Of je kiest voor natuurbehoud of je kiest voor mijnbouw. Exactly. En vaak genoeg waren de keuzes niet duurzaam, dus nee. Je kiezen voor mijnbouw. En dus deze berg heeft erg te lijden onder mijnbouwactiviteiten aan de ene kant en daarnaast slecht management. Er zit veel klei. Klopt. Veel ja. Klei. Dus ja. Je moet van die keistenen gooien zodat het niet slipperig wordt. Ah, daarom hebben wij die stenen dus moeten meenemen. Die bus komt nu al als eerste naar boven. We gaan een beetje naar achteren, want die bus gaat een aanloop nemen. Hij gaat de aanloop nemen. Oh my god. Ricky? Ricky? Moet je hulp hebben voor die stenen? Rob? Maar ik ben blij dat ik ben gekomen. Dat is iets waar ik dus ook aan ga gaan besteden natuurlijk. En ja, de mensen die de leiding hebben, hij zegt vanaf 2010. Hey, waarom? Je moet vallen bij Abantje op Aspoor. Ja. Yes. Je kan het niet doen. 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 Je telefoon bij je? Okay. Rob, ik wat foto's van me maken. Ik ben live, dus ik ga geen foto's maken. Want ik ben met mijn telefoon bezig, dus jou. Dan kan ik dit sturen naar de directeur. Dan gewoon eens kijken wat we moeten doen om een beetje in een natuurreservaat dat eigenlijk beschermd gebied is.
En dan gaan we dus de directeur bellen binnenkort om te vragen, oké, hoe zit het nou? Is dat meneer Mitra? Wie is meneer Mitra? Iemand zegt groetjes aan meneer Mitra. Dat zegt meneer Mitra. Hij gaf de instructies. Kijk eens. Kom aan, trok een paar. Oké, thanks. Oh, dit is meer ter bescherming van mocht hij kantelen. Wat een toestand, hè? Ik ben, daar ben ik het mee, maar het is wel leuk om te zien. Is wel leuk om te zien, ja, ja. En hoe inventief wij zijn, hè? Ja. Overal een oplossing voor. Exactly. De tourguides, die hebben... Ja, zo noemen ze hem. Ja, komt... Rikje met twee stenen. Het zijn zware stenen hoor, zo op. En omhoog klimmen. En uitkijken dat je niet valt. Dit is een hele avontuur mensen. En dan gaan we dus nu kijken hoe die bus gaat rijden nu. Ja, die deur er dicht doen, zal al die tassen uit de auto, uit de bus. Zo wat? Die deur van de bus dicht doen. De deur, is, de deur van de bus is open, hè? Pik alle tassen eruit. Rikkie, die deur is open van de bus. Dan ben ik alle de tas van doen. Alles op de bus. Die deur is open. Oké. Okay. Zo, is hard. Sorry, mag ik hier komen? Ja, ik ga het doen. Oké, nu wordt het spannend. Hij zweeft ze helemaal zo. Oké, je gaat een beetje naar achteren. Oh, mijn god. Ik ga proberen. Oh. Zo, ik loop achteren. Oké, iedereen, kom hier. Oh my god. Met die gamme tapen moest ik zo'n feeling. Met dat boosie mee hoor. Ik kom van zo'n situatie toch. Chaco, chaco. Even een feeling is dat hij. Dat oude feeling toch. Meneer Miet, dat is Anne Archie. Ik ben hier geboren, hier gewoond, hier werken, in de jungleveld, in de goudmijnen, die leef vast. Oh my god. Wacht. Ga maar naar achter je brokkabus. Hoe komen we terug naar de stad? Haha, we gaan mensen, look at you. Hij moet gewoon terug en dan op een andere manier proberen, want die band. Dat band door dat bij, is het ook gelijk ook als die andere kant. Doe nog maar een zak erbij. Luister van geen meter. Waarom pakt hij niet de andere kant? Daar is, oh, daar is glad. Oké. Okay. Doe nog een zak erbij dan. Archie, meneer Mitra. Mitra, no? Ja. Meneer Mitra, komt even bij haar, want is meneer... Wat een avontuur. Ah, dat ik... Nee, Mitra, ga hem zeggen dan nog een keer. Nou, maar... Als hij niet werkt, nog een zak erbij. Huh?
Wat jammer. Kunt u die opmerking weghalen, meneer Royal Black of mevrouw? Dan ga ik u blokkeren. Exactly. Wat een drama dit. Maar dit is natuurlijk belachelijk, hè? De weg moet gewoon, ja, absoluut. Het kan gewoon. Is een natuurreservaat, hè? Nee, we zien nergens planken, hè? Nee. Dankjewel, Royal Black, voor de correctie. Nou mensen, we gaan een dagje weg. Voor zodra ik door het drapen. Hoe weer ik ben. Het is wel leuk om een keer mee te maken. Dat wel. Het is natuurlijk onkan. Dus je moet eigenlijk altijd dus dit soort materiaal in je auto hebben dus. En eigenlijk moet je dus ook met planken en met stenen rijden. Wat? Die chap. We zijn op de berg, Bronsberg richting, we gaan naar de Bronsberg. En de weg is zodanig verslechterd dat we allerlei alternatieven moeten verzinnen. Noodoplossingen, zodat de bus... Ah, yo, god, kapot. Abaroka Yasani. Klaar. Zeker een avontuur, Helmond. Duits, dan kan je erom lachen. Ja, nu even. Want als die band van deze bus, daar valt ook weer. Nu gaat dat. Jullie genieten ook mee van het avontuur, mensen daar. Want dit is wel een avontuur. Veilig thuis. Hai. We hebben net gehoord, Rudolf, dat dit vanaf 2010 het geval is geweest. Dus ik weet niet naar welke president je refereert, ook naar de ex of naar de huidige. Alsjeblieft. Het is gewoon slecht management geweest al 10 jaren. Kijk maar naar de binnenstad. Kijk maar naar onze gezondheidszorg. 10 jaren verwaarlozing. En niet van nu, niet 2 jaar, maar meer dan 20 jaar. Dus als we gaan praten, laten we even een beetje bij de feiten blijven. Dit is niet van 2 jaar, dit is niet van nu. Dit is al 10 jaar. We hebben gehoord van de gids die net, maar je komt waarschijnlijk net binnen, ga ik het even nu vertellen. Dit is vanaf 2010 dat deze weg zo slecht is. Dus dan heeft u de informatie. Ja? Stunage.
valt onder. Senaanse is een natuurgebied. En inderdaad ga je niet asfalteren, maar je moet wel zorgen dat die weg regelmatig onderhouden wordt. Alle presidenten vanaf 2010 moeten zich doodschamen, Lisbeth. Laten we daar even gewoon bij de feiten blijven, mensen. Kom op, kom op. Zo selectief aan het kijken. Dit is jarenlange verwaarlozing, man. Annemieke zegt, dit maakt juist Suriname juist spannend. We hebben net van de gids gehoord. 90 tot en met 2010 was het goed te doen, zegt hij. En ja, het is dan daarna gewoon verwaarloosd. Mijnbouw is er gepleegd. Onze natuurreservaat is gewoon vernietigd. Onder welke regering? Als we gaan praten, laten we even eerlijk praten, heren. Taklolo Zani. Als u de milieuactivist kent, de heer Erland Sleur, die in de jaren 2011 heeft gefilmd hoe onze natuurreservaat werd vernietigd door Kwik. Gaan we gaan praten, hou u bij de feiten. Zo, let's go. Ja, zo moeten we. Ik wil even zien hoe hij dit doet. Ben achter. Wacht! Wie gaat er hier? Het is van een benen, ja. Ah. Wacht! Rrr. Wie helpt mij? Wie helpt mij even? Huh? Links? Oh my god. Als het donker wordt, niet uit bijna. Zo is het, Vindy. Alles staat en valt met beleid. Dan gaan we praten over beleid. Jarenlang geen beleid. Oké, afgepast. Nu moet die bus nog, hè? Daar komt hij, ja. Oké, wij gaan nu uit van die bus. Algo? Die wat meer zeker dan die kleine busje. Go, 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 go. Ja, dat mensen. Hoe ga dat kunnen doen? Nee, hoor. Oeh. Go, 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 go. Come on. Yeah. You can do it. Ja, man, go. Oei, ik geluk voor mezelf. Yes. Come on, John. Power, power. Power to you. Lopen? Run for your life! Run for your life! Oh my god! Oh my god! Waar moet ik dan lopen? Je hebt niet, meneer. Oké, thank you. Thank you. Man, shit. Is een avontuur, maar ik moest in één keer rennen, jongens. Straks nog genoeg keuken voor de waterval. Ja, ja. Maar dit is het. En hoe ging het erop? Oh mijn god. Ik zeg, dit is nog maar het begin. Oh my god. Oké, mensen, straks zijn we bij de watervallen. Dan ga ik ook weer wat laten zien hoe mooi het is daar. Maar dit was natuurlijk wel prachtig. Maar zo hoort het natuurlijk niet. Eigenlijk, het is een natuurreservaat. Wij moeten gaan? We gaan lopen? Nee, we gaan weer in de bus. Sorry. Wat is er zaas, wat is er zaas? Nou hè? Hartstikke leuk. Oh god, ik moest rennen voor mijn leven net. Hup, hup, hup. En nu is het veilig? Ja, maar nou stop.
klaar. Nu is het klaar? Mensen, kinderen, ik zweet me helemaal zo. We hebben gerend voor ons leven. I run for my life. Big and I had to run for my life. You saw me running? Oh my God. You gotta force on my God. I would like to film, but then I run. Oh my God, I'm totally sweating. Gerend mensen, we gaan weer verder. Later. Doei. Run for your life. Life in nature. Alleen chauffeurs.